Nederland. Hè? Ja. Waar kom jij op uit? Ja, we peilen het Eén Vandaag Opiniepanel. En dat zijn gewogen peilingen. Waar je vaak de zwijgende meerderheid hoort. En nou ja, ik hoorde net, jij zei het net heel mooi. Hè? Je hebt een relatie met elkaar, je hebt een dialoog met elkaar. Je moet open zijn. Ja, ik zie in mijn cijfers dat we nog wel een eind verwijderd zijn van echt volledig begrip voor elkaar. En in onze peiling zaten tienduizenden Nederlanders. Mm-hmm. Waaronder ruim 600 mensen met een Surinaamse of Antilliaanse achtergrond. Nou, laten we eens kijken naar het resultaat. Ja, precies. En dan zie je hier dat als we vragen, moet Nederland nationaal dus excuses aanbieden voor dat slavernijverleden, dan zie je dat een kwart van alle deelnemers uit ons onderzoek daar ja op zegt. Nou, het belangrijkste argument, ik heb een quoteje van iemand, hè, want mensen mogen daar dingen bij schrijven, die heb ik bij me. Iemand zegt, geef les, verberg het niet, laat het zien, maar geen excuses. En dat sluit een beetje aan bij wat Rutte net zei. Die zei ook, hele grote groepen mensen die hebben persoonlijk, jullie hadden het er net over, jij hebt hem geen persoonlijk pijn gedaan, of jij hebt haar geen persoonlijk pijn gedaan. En heel veel mensen zeggen, ik heb dit niet gedaan. Dus ik voel me hier niet verantwoordelijk voor. En dus vinden we ook niet dat er excuses aangeboden moeten worden. Wat dus niet wil zeggen dat ze nogmaals niet vinden dat het niet besproken moet worden, ja, dat er geen les in moet worden gegeven. Nou, je ziet hier ook 71% van de deelnemers met Surinaamse en Antilliaanse roots. Mm-hmm. Die zijn dus wel voor. En ja, je had het net over pijn. Dat is immens. Wij krijgen dus honderden reacties binnen van mensen van kleur. Ja. Deze roots. Mm. Ik lees er eentje voor. Die ontmenselijking uit de geschiedenis werkt nog steeds door. Excuses zouden ook erkenning meebrengen. Dat zou mij goed doen, schrijft deze persoon. Ik weet niet waar ik vandaan kom, wat mijn echte familienaam is. Ik word er dagelijks aan herinnerd als ik mijn naam opschrijf. En dit is de pijn die ik dus honderdvoudig voel. Ja. We begrijpen elkaar nog niet. Maar er is dus nog wel een kloof. Gaan we meteen door, want er is ook een andere